weer, kerels. Daar ben we weer, hè? Ja. We zetten het even op je hoed, hè? Ja, kom maar, man. Kom maar. Mooi laag. Ik ben mooi op het ben, hè? Ja. Dat vind ik wel van allemaal goed van. Dat vind ik wel. Ja. Om de vis aan, dat is het best. Ja, ik heb hier een mooi toestand laten. Dit dan is maar even filmen, je voor. Dat is even horen hier. Ja, dat is heel mooi hoor. Zo. Zie, dat is het laatste avondmaaltje zo. Dat zit op Paus van Ljout, secte Pauskerk. Hè? En dan het laatste avondmaal eronder. Hè? Dat gaat een beetje om nodig, dat wist wel. Hè? Om Jezus. Hè? Ja, had het toen even creërs maken. Ja, dat is heel leuk worden, jongen. Hè? Ja, maar net meer in natuurlijk. Er komt nog wat bloemen in. Ik heb nog wat ballen kringen van Josefientje. En ook een geloofsgenoot van mij, Josefientje. Hele goede vrouw. Hè? Maar wist wat het is? Mijn beste vriendin is overleden. Hè? Het was een hele mandelin. Ja, ik heb er niks meer aan. Dat weer Tine Rodenhuis. Dat weer mijn allerbeste vriendin die ik ooit van heb. Dat heb ik 24 keer kennen. Die heb ik begraven in Jettelens. Ja, dat heb ik wel een beetje verdrietig. Maar ja, het leven in nog gezegd, ik ken er niks meer aan. Hè? En daar wen je ook bij in Bolzert. Ja, een beetje heel, hè? Een beetje heel, ja. Maar ja, die heb ik 24 keer kennen en die is overleden. Dus maar maakt wel even verbeterd. Ja. En daarom ben je nou ook waarom in Ljout? Ja, ik ben hier altijd al, hè, in het museum hier. Het is een soort kluis naar het museum. Ja, iedereen is hier welkom. Iedereen die het zien wil, kan er gratis in. Maakt het niks uit als het een zwerver bent of net, als het een riek bent of net. Maakt je een zak uit hoor. Iedereen is hier welkom. En het is gewoon Noordfriedstraat, Paushuizen, Noordfriedstraat 26. En iedereen mag het zien. Het kost nog geen cent. Hoor. Dat is nou het leuke ervan. Huh? Iedereen is je welkom. Huh? En vliende keer doet wij bij jou weer. Doe wie het je bent, wie het goed vol. Ja, maar ik heb begrepen dat je de boel oppakt hebt. Ja, het is iets rommelig worden. Iets, hè. Ja, iets rommelig. Ik maar even. Ik zeg alleen een stukje jongen voor hem. Huh? Dan geef ik het even aan. Dan komt maar iemand, maar rustig gewoon. Dat is net heel vaak opbrekt. Ik ken er wel in. Maar rustig gewoon in. Dit is niet Jezus, joh. Dit is een heel mooi beeld van Jezus. Een van mijn mooiste beelden die ik ooit had. Dit komt uit Belgaard. Zeer goed beeld. Nou, kom maar iemand, maar rustig aan. Ik zal even wat nachtmaatje. Hoe gaat het met jou? Oh, best. Ik had een hele minder tijd gehad toen het Tine Rodenhuis overleden is. Het was zijn beste vrouw. Ze was 19 jaar oud. Het zet me een beetje verzorgd natuurlijk. Hè. En hoe is het voor jou om weer volslaan rond te wijzen in Ljout? Oh, vind ik wel mooi. Ik hoor wel wat van Ljout. Ik ben overal west in de wereld. En ik ben in Londen. Ik heb werkt in Londen en jij hier. Van alles vind ik Friesland dan nog het beste. Want hier wilden de mensen graag wijn. Op een dorp. Maar ik wijn hier. Ik leuk, dit is een oud buurtje van vroeger. Hè. En hebben we jou genoeg ruimte intussen weer om je te wijnen? Of ben je nog dwaande? Er is ruimte genoeg, jongen. Ik ga je wat ruimte maken. Je kunt wel mensen zitten. En ja, nou ja, het redt me wat. Hè. En boven heb ik dan 12 personen bij. Dus het redt me wat. Hè. Er komt nog volle meer in. Maar dan get ik wel wat. Maar dat is natuurlijk verzameld rest, hè. Hoe sjuggen jouw dagen er het algemeen uit? Nou, ik kom er net al let oud, maar ongeveer 8 uur. Ja, wacht nou. Ik sla ik voor een 8 uur. Dan ben ik aan het schroeven hier. Ik mag graag schroeven. En schilderen ook. Dus, en ik doe ook nou schroeven. Meestal schroeven. Ik ben maar het boek bij Friesland. Nou hebben we jou het pauspak net meer aan. Nee, dat doe ik net erom. Waarom net? Nou, dat zie ik jou vertellen. Ik wil nou eenvoudig leven, zoals Franciscus zegt hier. De paus is mooi en ik beloof de paus van jou, maar ik doe het pak net meer aan. Maar ik beloof je zitten tot het deed daar. En ik hoop dat ze hier een geraamte vinden in de stoel. Nou, dat hoop ik. Dat ik hier zit, dat ik hier de pijpeltje zet bij de telefoon. Dat ik hier gewoon zit, dat de pijpeltje. En dat ze dat zaak hier brekken hier. En dat ze hier vinden een geraamte. Dat de paus van jou dan wijst. Dat zou ik het hebben. En laten we hopen dat het nog lang net zo vier is. Nee, dat weet je nog, hè. Maar je leeft bij elke hartslag, hè. Dat is wel leuk, hè. Nou, dit is het. Tegentank. Mooi stukje, hè. Voelt het leuk?